Deki Ukrabasi ano sheng, Masa Pemba ano sheng, Begadoti ano sheng, Natampum fui ala. Ziek zijn is geen keuze. Kiezen voor goede zorg is dat wel. Huisartsenspoedpost Suriname heeft een samenwerking met alle verzekeraars en is er voor al uw zorgvragen. Spoedzorg leveren is onze passie. Voor u zorgen is onze nobele plicht. De huisartsenpost is er voor huisartsenspoedzorg in de avond, weekend en nachttijden. Ons medisch team is op alles voorbereid en staat iedere dag vanaf 12 uur in de middag tot de volgende ochtend 7 uur voor u klaar. In het weekend zijn wij 24 uur geopend. Wij hebben een hart voor de spoedzorg en zetten ons dagelijks in voor u. Ons team is er om uw verblijf bij ons zo prettig en aangenaam mogelijk te maken. Door te bellen met ons gratis telefoonnummer 124 kunnen onze artsen de urgentie inschatten en uw komst voorbereiden. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Altijd dichtbij, je sap vatten in Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah, yeah. Blijf Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not loop, tambri binu srevi, una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Kijkers, ik heet jullie van harte welkom bij deze nieuwe dag. Zoals we weten, vandaag is het de dag van Marons. En we zijn nu momenteel aan de Onafhankelijkheidsplein, waar we wel zo'n beetje drukte zien. De drukte is sinds gisteren gaande. Gisteren was er de eerste viering van de dag der Marons en vandaag is het eigenlijk de officiële dag. Dus wij zullen nog even een rondleiding nemen aan de Onafhankelijkheidsplein om te kijken wat er allemaal te zien is en wat ze allemaal verkopen. Ik zag ook kunstrij daar zo. Dus kijkers, ik breng jullie sowieso mee. Kijkers, en hier heb ik twee lieve broeders van mij. Hier, Vaga. Ja man, Rustig, rustig. Oké, maar even hier om direct te beginnen. Maron Day, saya futaka bratori da. Boy, alam sama bif taki no. Kupot pe ya mak, ara di ba bif taki. Dat na last woord. Side na dat. Dat may dugusan de. Oh, sama may man. Ay, Ko dem ko to podcast wala ne de ne, sta ka may dugusan. Ja. La last taw fa ma ko tam ma. Na uma mo furo man. Okay. Ko chama mak pilo ka ma sete sanige. Eke busco ne sama. Ala fa la ka may luko na busco ne. Ko hodop ne ko may ipo. Se bisi. Ik mo mama usunig mo ko ipo. Ko ba yung hodop. Ko nya no ipo. Ko tam ma ka may du furo san ipo man. Okay. Denki ipo. En if you look at the food, the Maron, you pas af tactiek de Maron. I know like family, ala taking ba, ala de smile look no, de is refreshi, a feed piece awabi. Ala smile shi tag na my set san in Srana dus, ada tu ba bif so de, ala de bus kondresma, ala u hard go, 25 mil us tempo tama. Ja ma, bigi bravo abasi.
En kijkers, dat waren twee lieve broeders van mij, u heeft het gehoord. Dag der Marons is nu ook al gaande. Het is nu momenteel 10 uur en de stad is wel behoorlijk druk. Maar wij hopen dat het wel drukker wordt, want gisteren was het heel druk wat ik heb genomen. Maar vandaag zal het sowieso wat drukker zijn. Jurgen. Meneer Jurgen, man, meneer Jurgen heeft me direct aangevallen toen ik mijn voet hier heb gezet. Hoe gaat het met u, meneer Jurgen? Nou, goed, uitstekend met Godswil. Oké, Ja. En u bent sinds gisteravond hier? Nee, ik ben pas vandaag gekomen met mijn mensen hier zo. Oké. Dus we gaan kijken wat het vandaag brengt, Ja. wat de opkomst is. Want ik heb gehoord dat gisteravond heel druk hier was, maar denk je dat vandaag ook hetzelfde zal zijn? Ja, het was gisteravond wel druk, want ik was wel even in de stad om te komen kijken hoe de gang van zaken is. Maar om je wel eerlijk te zeggen, het was wel vrij druk. Oké. Het was wel vrij druk. En heeft u een stevige boodschap naar alle Marons toe? Ja, naar alle Marons toe zou ik zeggen zeg van Abu Badis Blaka, toch? Ko orwa eenheid, kuna lukutak yung yuna samaka, yuna juka, yuna aluku, yuna 20, maar wina wan wala manana saranama. Dus una ka fight usrefi en una naf discrimineren usrefi. Wan kofu ummeki, Ja. want wina wan. Ja toch? Dus dat was mijn boodschap naar mijn Marons broeders, want hoe je het keert of draait, we zijn Surinamers. Ja? En laat me direct ook zeggen, ook de hun die staan naar Javana, moeten niet bijeenkomen. Maar de dag vandaag voor de Marons betekent zeg van dat alle Marons nu ook bijeen moeten komen om Taiwan voor Kofu. En het geklets over discriminatie, die laat ons dat weer achterwege houden. Want hoe je het ook keert of draait, we blijven Surinamers. Dank u wel, meneer Jurgen. Oké. Kijkers, ik heb vernomen dat de straten ook tegen 5 uur gesloten zullen worden. Zoals we zien zijn de borden ook hier al aanwezig. Dus kijkers, als u weet dat u richting de stad op zal zijn, dan gelieve deze routes te vermijden. Zoals we zien de verschillende standjes met heel wat eten, drinken, van alles hier te verkrijgen. Die zijn ook sinds gisteren hier. Bepaalde zijn ook, zoals we dan hebben gehoord, vanmorgen gekomen. Maar nee, het overgrootste deel is dan sinds gisteren hier. Ook de welbekende schaafijsman is hier te vinden. Dus als u richting de stad op bent, vergeet u dan niet wel uw schaafijs te pakken. Vooral hoe de zon ook zo fel is. Dus vergeten jullie dan niet deze schaafijsman ook te benaderen. Kijk eens, hier hebben wij ook de verschillende kunsten. En ze zijn heel mooi. Ze hebben ook een diepe betekenis. Dus als we goed kijken, bijvoorbeeld de Indianen. Hier een vrouw met een vruchtman. Hier ook een Koreaan. Dus ze hebben allemaal wel een diepe betekenis. Maar ze zijn ook heel mooi om te beleven. Ja, kijkers, onafhankelijkheid. Plein is the place to be. We zien ook heel veel mensen die pas zijn gekomen om hun tent op te zetten. We zien ook verschillende producten. Bijvoorbeeld kwak, Podosiri. Podosiri staat bekend om het bloed. Eigenlijk ja, op veel bloed te pompen in je lichaam, veel bloed te maken in je lichaam. En kijk, hier hebben we ook bekende spelletjes die wij vaker zien in een kermis. Bijvoorbeeld de touwtrekken en hengelen. Hier is het zo dat als je hengelt en je nummer trekt, kan je zo een prijsje winnen, dat u daar achter ziet. En ook hier hetzelfde, je trekt de touw. Er zijn dobbelstenen hierin. Een aantal nummers, dan krijgt u een prijsje. En ik heb vernomen, kijkers, dat er eigenlijk geen tijd is dat mensen kunnen komen. Ik heb gehoord vanaf 12 uur, maar nu al zie ik dat bepaalde mensen al komen om te genieten van de Maron Day. Kijkers, daar hebben wij de soundman die momenteel bezig is alle sound en geluiden te regelen. Voor de verschillende muziekbands die zo meteen of ja, zo strakjes zullen optreden. Ook hier kunt u zien dat er plaats is om te zitten en te genieten van het mooie view en muziek, eten en drinken. En hier hebben wij ook een paar jonge heren. Hoe gaat het met jullie? Goed. En als we kijken, die naam Maron Day, je pas aan vertellen de Maron, boom, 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 skopu. Oei.
Oeko. Dat is wel Oeko. De man moest gewoon dat wang. Oeko gewoon niet. De man gewoon niet. Maar je hebt van boembos kopoku tak de man moest bondru kawang. Ja, de pondru aan kopu kawang. En dat zou je afvoetak, ja, brada. Mi, eigenlijk mina sam tak na furu sam tak. Ina te san samusta. Samesi na de maron, de man bondru kawang. Wat asan samesi mine si ma bubu sanyere. De man aba ine moet komoro bigi. Ja, ja. Dat is maar voor tegen de man. Padi de jazo anaf de speciaal tak tot maron di de man konawa. Sabi? Maar gewoon normaal gewoon zo. Meka ine de. Altijd zijn elkaar moet de dappen, elkaar moet de dappen foto's mam de dappen, maar allemaal moet gewoon wang. Dus dat maar blaka bubatranga. Maar we bro ulo bro kostrefitun, dat is zo. Ja, maar ko hoop tak tide alasane kenke en aladei de man de na wang. Dus je ete wang yombo ja. Faka. Rustig. En luk fa de matifi taki, de man moest bondro kawan. Heb je ook een boodschap voor de Marons? Of kan de wan bless idee? Ik denk maar op Morocco lopen van niet. Ja. En if je look at drukte no de, kota ano aan drukte, maar je ziet tax maar ik kom ba. Ai wat standaard later na standaard drukte de ja. Ai. Maar ben je sinds gisteren hier? Nee, zo net ben ik hier. Oh, maar is de beja wel? Is de beja wel. En va is de BD? Is de beja be matig wel. Oké. Dus daar me hoop dat au druk bakalek is de. Ja, dat zeker. Oké. Ja, en dan hebben we ook nog een broeder hier, Vaka. Rustig. Oké, dus if you look at de Maron, zoals mij tak de mij bondru kawan, trouwens tak van de man op eenheid. Maar iedereen tak dit zo eigenlijk. Nou, nee, is zo erg. Dat van je shake. Is je tak hij go even wel. Maar solutie aan het probleem wel. Ja. Maar dan zei je tak hij go even. Contact met de voorraadstraat, hier neem je dat ook zo in de lolo. Ja. Maar if je shot drukte dadelijk, iedereen tak de man kan gewoon wang en alla die akan dit zo. Ja, maar dat is standaard definitie. Oké. Kijk eens, ik heb wel vernomen dat de straat Onafhankelijkheidsplein, straat naast Onafhankelijkheidsplein, ook naast het Presidentieel Paleis, gesloten zal zijn. Dus de mensen die richting de Onafhankelijkheidsplein komen, zullen dan een heel grote omweg moeten maken. Of ze gaan dan hun auto's of vervoersmiddelen op een afstand moeten parkeren. Waarom? Omdat dat de veiligheidsmaatregelen zijn van de politie en ook van de overheid, zodat er geen bijzondere gevallen zich voordoen. Die kijkers, zoals ze zien, het mooie ervan, zien wij ook altijd paarden in de stad. Er zijn ook sowieso meer, maar kijkers, het is heel mooi om te bezichtigen. Zo zien wij dat ook Suriname een heel mooi land is en een multicultureel land is en dat wij allemaal dan gezamenlijk moeten genieten. En geen, zoals de andere mensen zeiden, geen discriminatie moeten, geen discriminerend gedrag moeten vertonen tegen een ander. Kijkers, ik hoop dat jullie hebben genoten van de sfeerbeelden. Ik hoop dat jullie ook hebben gezien wat de Marons allemaal te bieden hebben. Niet alleen behalve eten en drinken heeft hij ook de verschillende kunstwerkjes, ook de verschillende gereedschappen die ze gebruikten in de verleden tijd, die ook nog steeds worden gebruikt. Dus kijkers, ik heet jullie van harte welkom op de Onafhankelijkheidsplein. Komen jullie, genieten jullie. Ik ben Krishna Lakpat en ik wens ieder een fijne Maronsdag.